Welkom op deze eerste Pinksterdag, zondag 24 mei. Een overzicht van het Zeeuwse nieuws. Een 30-jarige man is gisteravond aangehouden na een schietincident op de boulevard in Vlissingen. Naar een tweede verdachte wordt nog gezocht. Rond 7:30 gisteravond werd op deze plek geschoten. Omwonenden hebben een stuk of 5 knallen gehoord. En omdat het nog zo vroeg op de avond was het ook druk op de boulevard. Volgens de politie heeft het incident dan ook flinke impact gehad op de bezoekers, maar ook op omwonenden hier. Zo hoorde ik net dat verschillende mensen op de vlucht sloegen. Agenten gingen vandaag langs de deuren om informatie op te halen. Maar de politie kan nog niet vertellen waarom er is geschoten. Burgemeester Bas van den Tillaar veroordeelt het incident. We vinden dit absoluut onacceptabel. We nemen in overleg met de politie zichtbare en onzichtbare maatregelen om de situatie goed in beeld te houden en alert aanwezig te zijn in de omgeving. De gemeente denkt dan bijvoorbeeld aan het inzetten van meer BOA's. Niemand raakte bij het incident gewond. Voor de tweede verdachte is een burgernetbericht uitgegaan. Volle stranden dit weekend vanwege het prachtige weer. En dit weekend was het ook druk voor de strandreddingsbrigade Westerschouwen, want zij hielden hun kennismakings- en selectieweekend. Zo hopen ze voor de komende zomermaanden nieuwe strandwachten te vinden. We proberen eigenlijk door op een speelse manier en verschillende manieren kennis te laten maken. Dus we doen wat conditiespellen, we doen wat teamworkspellen, maar we gaan ook een stuk varen en een stuk rijden. Zodat wij ze beter leren kennen en zij ook meer kennis maken met de werkzaamheden die wij uitvoeren op het strand. De kandidaten moeten meerdere kwaliteiten hebben, maar één ding is het belangrijkst. Het gaat echt over samenwerken. Zonder samenwerken kunnen we de acties niet doen. Met het team bijvoorbeeld vandaag zitten. We hebben aparte mensen op de boot, op de auto en op de post. En als we niet goed met elkaar kunnen samenwerken, dan loopt dat niet soepel. Als de kennismaking en selectie klaar is de nieuwe aanwas van harte welkom. We hebben nu denk ik rond de 20 mensen in totaal. En die worden als het goed is allemaal verdeeld over de 3 posten. En dan krijgt iedere post weer een mooi aantal leden bij. De vrachtwagen, dat is wel een van mijn sterkere onderdelen. Dus daar wilde ik eigenlijk wel heel goed uitkomen. 14 krachtpatsers trokken vandaag in de bloedhete zon een vrachtwagen van 15 ton vooruit. Ze strijden voor een plek in de finale van de sterkste man en vrouw van Nederland. En hoewel de opdracht bijna onmogelijk lijkt, krijgen meerdere deelnemers de truck verrassend goed in beweging. Ik had hem in de 28 seconden uitgelopen. Ik kwam goed weg, mooie snelheid opgebouwd onderweg. En dat was goed voor de eerste tijd. Ik heb nu al zoiets van lekker begin. Zenuwen zijn ook al een beetje weggezakt, want de kop is eraf. Nee, dat geeft een goed vertrouwen deze start. De deelnemers moesten nog meer doen dan alleen deze vrachtwagen trekken. Na alle proeven gaan 6 van de 14 Zeeuwen door naar de finale die in juli plaatsvindt. Oké, we gaan straks 2 oefeningen doen. In Sint Maartensdijk is dit jaar Cool to be Fit begonnen. Het landelijke leefstijlprogramma is bedoeld voor alle kinderen op Tholen van 8 tot en met 12 jaar. Allemaal met overgewicht, die we spelenderwijs proberen om een gezondere leefstijl aan te leren. De bal hou je vast, tik je achter je aan. De kinderen krijgen iedere week sportlessen, regelmatig met een thema. En dat kan zijn gezonde keuzes maken met voeding en bewegen. Maar ook weerbaarheid, hoe je omgaat met pestgedrag als je in de klas als je te zwaar bent. En we proberen vooral veel plezier te maken en het positieve van het bewegen mee te geven aan de kinderen. Ze worden begeleid door kinderfysiotherapeut Koen en sportcoach Stijn, maar ook door een diëtist. Ook de ouders worden actief betrokken. Dat we ook zien dat het bewegen of het te zwaar zijn vaak van meer afhankelijk is dan te veel eten of te weinig bewegen. En door die gezinsbenadering hopen we dat het ook duurzaam en wat langer blijft hangen. Dat de kinderen ook op latere leeftijd er nog steeds baat bij hebben. Binnen een minuut alle hoedjes te verzamelen en terug te brengen naar het eerste blauwe hoedje. Dat gaan we zo snel als je kan doen. We hadden de deelnemende kinderen en hun ouders ook graag wat over dit onderwerp willen vragen. Maar niemand wilde voor de camera vertellen waarom ze meedoen aan dit project. Het blijft denk ik toch een gevoelig onderwerp. Ja, en daarom vind ik het ook zo heel cool en dapper dat ze toch die stap hebben genomen om bij ons mee te komen doen. In Vlissingen en Middelburg wordt dit programma al langer aangeboden. Het traject is gratis en duurt 2 jaar. Het was vandaag een echt zomerse dag in Zeeland. Vanaf de vroege ochtend tot in de namiddag en avond scheen de zon volop.
We hadden alleen af en toe wat hele dunne sluierwolken. En de temperaturen die konden daarbij ook flink oplopen en het was zomers met maximumtemperaturen tussen 25 en 28 graden. Geen wonder dat het dus druk was op het strand door iedereen die verkoeling zocht aan zee. Vanavond blijft het nog lang zonnig en warm. Pas in de loop van de nacht krijgen we wat afkoeling. Uiteindelijk zakt het kwik tot 15 graden. En morgen, tweede Pinksterdag, blijft het ook uitgesproken zomers. Er is veel zon, het blijft droog en met een zwakke wind uit een oostelijke richting stijgt het kwik naar 28 tot 30 graden. En ook dinsdag is het nog een keer tropisch warm met een gemiddelde temperatuur rond de 30 graden. In de tweede helft van de week daalt de temperatuur iets, maar is het nog altijd gemiddeld 23 à 24 graden en het blijft ook zonnig. En met het korte weekendweer zijn we aan het einde gekomen van deze Zeeland Nu. Een hele fijne zondagavond en geniet van uw Pinksterweekend.